Ik heb een vaders nog gekend. Ze kochten zoethout voor een cent. Ik zag een moeder stoutje springen. Dat dorp van toen, het is voorbij. Dit is al wat er bleef voor mij. Een aanzicht en herinneringen. Oh, toen ik las. Mijn moeder zegt dat ik altijd gezongen heb. Op 8-jarige leeftijd heb ik, ben ik beginnen zingen op feestjes en dergelijke. Ik was een kind, hoe kon ik weten dat dat voorgoed voorbij zou gaan. Zoveel jaar geleden was hij ook de gast bij ons op ons vrije podium in Casterlee. En dan spreek ik ja, toch wel van meer dan 10 jaar geleden. En ik was toen ook enorm onder de indruk van de kwaliteiten van deze man en ook zijn stem. We zijn dan ook gaan samenwerken. We hebben dan ook diverse nummers opgenomen, waaronder ook de hit Verdomd, ik mis je. Verdomd, ik mis je niet. Verdomd, ik voel je niet. Verdomd, ik wil je niet. Ik wil je niet verliezen. Verdomd, ik mis je niet. Verdomd, ik voel je niet. Zingen is eigenlijk ja, mijn leven, hè. Dat is echt een echte passie. Ik heb een eigen zaak, dus, die al zeker 12, 13 uur per dag opslorpt. Maar dat zingen kan ik niet laten, hè. Vandaar ook deze nieuwe fase in mijn muzikaal leven. Hè. Nu Nick Kaan, hij slaat een bladzijde om, hij begint een nieuwe periode. En ik wens hem ook alle succes toe, want hetgeen wat ik vanavond heb gehoord is toch wel weer indrukwekkend. Het is een man met een enorme stem, enorm talent. En ik hoop dat hij toch wel de kans krijgt om eens echt ook door te breken. Geluk gekend, maar ook verdriet gekend. En hoe vaak stootte ik mijn kop. Maar toch, ik ben tevreden over alles wat ik ben. Als je roem voorbij is, moet je kijken wie. Ik heb het aan de mensen van de platenfirma gezegd. Deze Nick Kaan is een goudhaantje. Zij grot hier.